Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er opnieuw een auto in brand is gestoken. We hebben natuurlijk begin deze week een zaak gehad waarbij 3 auto's in de gelijkertijd in brand werden gestoken in de Frederikstraat. Vanochtend was het de beurt aan de oude Caracas Baiweg. Daar werden de bewoners van het huis wakker en zagen dat hun witte Jeep Grand Cherokee in brand was gestoken. De auto werd volledig vernield door de brand en via de beveiligingscamera kon worden vastgesteld dat 2 volledig gemaskerde mannen met 2 jerrycans met benzine naar de plaats van het misdrijf kwamen. Ze staken de auto in brand en zoals gezegd, de auto is volledig uitgebrand en de daders zijn weggerend. De politie heeft de zaak in onderzoek. 2 invallen in de Montjeweg, dat gebeurde ook vanochtend. Toen is het gespecialiseerde team voor de bestrijding van drugs en wapens van de politie ingevallen in 2 naast elkaar gelegen woningen aan de Montjeweg. Het gaat om het arrestatieteam en er is 1 man aangehouden. Hij moet nu bij de recherche uitleg geven en verantwoording afleggen over de in beslag genomen voorwerpen. Het gaat namelijk om voorwerpen die verband houden met de verkoop van drugs, waaronder onder andere weegschalen en vacuümmachines. Opnieuw politieke crisis in Bonaire. De UPB heeft met onmiddellijke ingang het vertrouwen opgezegd in coalitiepartner MPB. Daardoor verliest de pas 4 maanden oude bestuurscoalitie van UPB, MPB en de fractie Seberi haar meerderheid. Dat maakte de fractievoorzitter van de UPB, Benito Dirks, bekend in een brief aan de waarnemend gezaghebber. Volgens de UPB ontbreekt de noodzakelijke vertrouwensbasis om de politieke samenwerking met de Blauwe Partij voor te zetten. En is het zoveelste hoofdstuk, want er staat geen goed teken op de politiek op Bonaire in de afgelopen periode. Want er zijn verschillende bestuurscolleges gestart en weer gevallen. Deze coalitie kwam na lang beraad in stand. En uiteindelijk heeft het niet langer dan 4 maanden volgehouden. En eerder dit jaar was het vorige bestuurscollege al gevallen. En dat zorgt ervoor dat heel veel zaken lijken te blijven liggen op Bonaire. Niettemin, de gedeputeerden die kunnen nog voortgaan met hun werk. Pas als ze zelf ontslag nemen of door de eilandsraad worden ontslagen, stoppen hun werkzaamheden. Horecabedrijf betaalde nooit belasting. Dat bleek uit een zaak gisteren bij de rechter. Het gaat om een horecabedrijf dat in juni 2018 werd opgericht. En dat heeft tot en met 2022 nooit belastingen betaald. En uiteindelijk heeft het bedrijf bezwaar gemaakt tegen de belasting die moest worden betaald. Maar de rechtbank heeft het bezwaar van het horeca afgewezen. Alle verschuldigde belastingen moeten alsnog betaald worden. En het gaat erom dat het bedrijf consequent niet heeft opgegeven wat het binnenkreeg. En dus ook dat er geen belasting betaald kon worden. Vader verdacht van mishandeling van kinderen. Dat was een proforma zaak gisteren bij de rechtbank. Er stond een man terecht van 33 jaar, geboren in Jamaica. Hij wordt beschuldigd van ernstige mishandeling van zijn 2 minderjarige kinderen van 3 en 4 jaar. Hij zou het 3-jarige kind hebben mishandeld door het meerdere keren te slaan met een riem en een scherp snijdend voorwerp op de voet en handen te hebben gedrukt. Als gevolg van deze mishandeling liep het minderjarige kind een breuk op aan de linkervoet. Hij zou het 4-jarige kind met een riem hebben geslagen op de benen, op de handen en ook in het gezicht, vlakbij het oog waar het kind was geopereerd. De verdachte zit vast en moest voor de rechter verschijnen, zodat zijn zaak pro forma kon worden behandeld. Uiteindelijk zal het op 10 november inhoudelijk worden behandeld. De man wil dat zijn vrouw als getuige wordt gehoord, want volgens hem staan er veel zaken in het dossier die nieuw voor hem zijn. Onder andere de beschuldiging dat hij zijn kinderen meer dan 6 keer zou hebben geslagen. Aruba stopt met aanbesteding voor ferry met Curaçao. Dat is deze week bekendgemaakt in Oranjestad. De regering van Aruba heeft de aanbesteding voor de geplande ferryverbinding tussen Aruba en Curaçao officieel stopgezet. Dat komt omdat de offertes die waren ingediend allemaal meer dan 20% boven het geraamde budget uitkwamen. En de procedures schrijven voor dat dan de aanbesteding stopt.
Dat betekent eigenlijk niet dat het ferryproject van tafel is. Het betekent alleen dat de mensen die nu hebben ingeschreven om dit ferryproject uit te voeren, meer geld vragen dan oorspronkelijk was gepland. En nu moet worden gekeken wat de volgende stappen zijn. Aruba en Curaçao praten al heel lang over een ferryverbinding. Dat zou makkelijker zijn, goedkoper is ook de bedoeling. En het zou ervoor moeten zorgen dat er meer economische handel tussen de beide landen ontstaat. Curaçao Cleanup lanceert de Green Wave beweging na de Blue Wave, dus nu de Green Wave. Gisteravond is de campagne gelanceerd. Met het initiatief wil de stichting de nationale trots die het eiland voelde tijdens het WK voetbal doortrekken naar een schone en gezonde leefomgeving. Er is veel zwerfafval op Curaçao en illegale stortingen. De Green Wave campagne richt zich op 4 praktische pijlers. Ten eerste het voorkomen van zwerfafval, onder meer het gebruik van een afvalzakje in de auto, het afdekken van ladingen op vrachtwagens en het schoonhouden van de eigen leenomgeving. De actie werkt toe naar de 14e editie van de World Cleanup Day Curaçao en die vindt plaats op 18 en 19 september. Wij gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Saba, want na 18 jaar Jonathan Johnson heeft het eiland begin deze maand kennis genomen van de nieuwe gezaghebber. En die heet Jocelyn Levenstone. Een nieuw gezicht dus en hij wil ook veel contact met de bevolking op Saba. En daarom heeft hij een video op Facebook gezet over zijn eerste werkweek. Hij werd op 9 juli officieel beëdigd als gezaghebber van Saba. En hij was op 1 juli officieel heeft hij zijn functie aanvaard. Levenstone werd toen beëdigd door de waarnemend rijksvertegenwoordiger Jan Helmond. En zoals gezegd, het is de eerste gezaghebber van Saba in 18 jaar. Tijdens de ceremonie werd Levenstone geprezen vanwege zijn integriteit en professionaliteit. En met de video wil hij vooral laten zien dat hij begonnen is, dat hij kennis maakt met de bewoners en alle instellingen van Saba. Dan gaan we weer terug naar Curaçao, want er is ruim 2 miljoen gulden gereserveerd voor de nieuwe atletiekbaan in het SDK-stadion. Volgens minister Citré van Heidoren is er 2,1 miljoen gulden beschikbaar gesteld voor de renovatie van de verouderde baan. Hij zegt dat in reactie op vragen van statenlid voor ManPin, Giselle McWilliam. Op dit moment worden 3 verschillende baansystemen beoordeeld op kwaliteit en internationale normen. En er is de afgelopen jaren al veel geld geïnvesteerd in het hele complex, meer dan 9 miljoen. Maar nu moet de atletiekbaan worden opgeknapt, omdat de Atletiekbond van Curaçao onlangs heeft aangekondigd geen toernooien meer te kunnen organiseren vanwege de slechte staat van de baan. Dan 2 ongevallen. Er is een boom op een auto gevallen op Curaçao. Dat gebeurde gisteren bij Santa Catarina. Naar de Fleiraweg was een auto, een Hyundai i10. Die stond geparkeerd en er viel een boom op. De auto liep aanzienlijke schade op. En de brandweer moest komen om de boom in stukken te zagen om het zo weg te kunnen krijgen. En 's middags bij de Caracasbaiweg reed een auto ter hoogte van Zuurzak van de weg af. Het kwam in een greppel terecht. En het kwam omdat de bestuurder de macht over het stuur had verloren. Het is niet duidelijk of er een band was geklapt, maar het lijkt wel het geval dat hij eerst was geklapt en daardoor de auto van de weg was gekomen. Een ambulance moest medische hulp verlenen en de man werd per ambulance overgebracht naar het CMC. De weg werd tijdelijk afgesloten, want een kraanwagen was nodig om het voertuig uit de afgrond te halen. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, naar Argentinië. De Argentijnse president Javier Milei heeft plannen aangekondigd om de centrale bank van het land te hervormen. Zo zou de bank voortaan geen overheidstekorten meer mogen financieren. En daarmee moet de monetaire discipline worden versterkt.
Milei voerde campagne om president te worden met de belofte de economie nieuw leven in te blazen door fors te bezuinigen op overheidsuitgaven. De inflatie in het land is sinds zijn aantreden in december 2023 gedaald van een niveau van meer dan 100% naar 33,5%. Maar er moet nog meer worden genomen en daarom heeft de Argentijnse president laten weten dat dit de nieuwe maatregelen zijn. En daarbij haalde hij fel uit naar eerdere regeringen en stelde dat de centrale bank een instrument is geweest dat de diefstal door de politieke elite mogelijk heeft gemaakt. En daar wil hij met deze maatregelen een einde aan maken. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. We zijn er maandag weer. Ik hoop u ook. En tot die tijd een heel prettig weekend. Dag.